De koninklijke zaal bade in een gouden schemering toon Christina Augusta in een zakte op de troon, van Karmozijnrood fluweel, haar handen trillen terwijl zij in verzegel de brief vasthield met het pauselijke zegel. Het was December 1653, en het paleis van Stockholm scheen te zuchten onder het gewicht van de geheimen die zijn stenen muren al tientallen jaren bewaard hadden. De geur van wierook vermengde zich met de scherpe lucht van smeltende kaarsen in de koude lucht, terwijl de laatste restjes daglicht verdwenen door de hoge ramen, alleen de dansende schaduwen van de vlammen achterlatend om getuige te zijn van het moment waarop een van de machtigste vrouwen van Europa uiteindelijk bezweek onder de last van een leven lang leugens. Haar blauwe ogen, ooit zo stralend als de Noorse fjorden onder de zomerzon, weerspiegelden nu alleen de leegte van een gekwelde ziel, verscheurd tussen koninklijke plicht en de diepste verlangens van het menselijk hart. De tranen die over haar bleke wangen rolden waren niet alleen van politieke uitputting, maar van een diepe viscerale pijn die maar weinig stervelingen ooit zouden kennen. De kwelling van een koningin die gedwongen werd te kiezen tussen haar rijk en haar ware aard. De transformatie van Christina van Zweden van een veelbelovende jonge vrouw, bestemd voor grootsheid, tot een gekwelde en controversiële figuur, gebeurde niet van de ene op de andere dag. Het was een langzaam en pijnlijk proces, gekenmerkt door verboden liefdes, zorgvuldig verborgen geheimen en een constante strijd tegen de conventies van een tijdperk dat geen afwijkingen van de norm tolereerde. Christina Augusta Vasa werd geboren in december 1666, dochter van de legendarische Gustavo del Adolfo, de leeuw van het noorden die Zweden had getransformeerd tot een Europese militaire grootmacht. Toen ze ter wereld kwam in het kasteel Tre Kronor in Stockholm, verwoordden de artsen haar aanvankelijk voor een jongen vanwege haar androgene uiterlijk en de manier waarop ze om haar navelstreng was gewikkeld. Deze aanvankelijke verwarring zou ironisch genoeg en voorbode zijn van de gendercomplexiteit die haar hele bestaan zou definiëren. Haar vader stierf heldhaftig in de slag bij Lutzen in 16 toen Christina pas 6 jaar oud was, waardoor zij de enige erfgename van de Zweedse troon werd. Het regentschap werd overgenomen door kanselier Axel Oxenstierna, een man met een scherp politiek inzicht die onmiddellijk het buitengewone intellectuele potentieel van de jonge prinses herkende. Vanaf haar vroegste jaren toonde Christina een vraatzuchtige intelligentie en een dorst naar kennis die zelfs de meest ervaren geleerden aan het hof verbaasde. Op 12-jarige leeftijd beheerste ze al 6 talen: Zweeds, Duits, Frans, Latijn, Grieks en Italiaans, en debatteerde ze over complexe filosofische kwesties met een volwassenheid die de volwassenen om haar heen verbijsterde. Haar leraren berichten in persoonlijke brieven dat de jonge prinses een buitengewoon geheugen en een redeneervermogen bezat, dat kon wedijveren met de grote denkers van haar tijd. René Descartes, die later haar persoonlijke mentor zou worden, zou in zijn correspondentie schrijven dat hij nooit een zo briljante geest in zo'n jong lichaam had aangetroffen. Maar achter de façade van intellectueel wonderkind begon Christina kenmerken te ontwikkelen die het Zweedse hof steeds onrustiger maakten. Ze weigerde fel om uitgebreide jurken te dragen en gaf de voorkeur aan meer praktische mannenkleding voor haar studie en schermactiviteiten. Haar bewegingen waren vastberaden en energiek, haar stem stevig en autoritair, en ze toonde een bijna pathologische afkeer van de activiteiten die in haar tijd als vrouwelijk werden beschouwd: borduren, hofdansen en oppervlakkige gesprekken over mode. Op 16-jarige leeftijd, toen ze in 1644 officieel de troon besteeg,
stond Christina al bekend als een van de meest geleerde vorsten van Europa. Haar paleis transformeerde tot een intellectueel centrum dat filosofen, wetenschappers, kunstenaars en denkers uit heel het continent aantrok. Ze correspondeerde regelmatig met de meest briljante geesten van haar tijd, van Pascal tot Leibniz, en haar hof werd bekend als het Athene van het Noorden. Het was echter in deze periode van schijnbare intellectuele triomf dat de eerste tekenen van haar intieme natuur zich duidelijker begonnen te manifesteren. De komst van Ebba Sparre aan het hof in 1666 markeerde het begin van een emotionele transformatie die de fundamenten van de Zweedse monarchie zou schudden. Ebba was de dochter van een verarmde adellijke familie, aangewezen om te dienen als hofdame van de koningin. Lang, elegant, met goudblond haar dat schitterde als gouden draden in het kaarslicht, bezat ze een etherische schoonheid die een dramatisch contrast vormde met Christina's meer mannelijke uiterlijk. Maar het was haar scherpe intelligentie en haar boeiende persoonlijkheid die het hart van de jonge koningin echt wonnen. De eerste maanden van de vriendschap tussen de twee vrouwen bleven onopgemerkt door de meeste hovelingen. Ze werden gezien terwijl ze enthousiast over literatuur, filosofie en politiek in de paleistuinen spraken, hun gelach galmde door de stenen gangen als hemelse muziek. Christina vond in Ebba niet alleen een intellectuele metgezel, maar iemand die haar ambities en diepste angsten begreep. De intieme brieven die Christina aan Ebba schreef, even later ontdekt in de geheime archieven van het Vaticaan, onthullen de intensiteit van haar gevoelens. Mijn lieve Bel, zoals ze Ebba noemde in haar geheime brieven, jij bent het licht dat mijn ziel verlicht in de donkerste uren. Wanneer ik bij je ben, voel ik dat ik niet alleen koninkrijken, maar ook de eeuwigheid kan veroveren. De passie die in deze woorden doorschemerde was ondubbelzinnig, ondanks de zorgvuldig gecodeerde taal om verdenkingen te vermijden. De relatie tussen de twee vrouwen evolueerde snel van vriendschap tot iets veel dieper en gevaarlijker. Getuigen uit die tijd vertelden dat Christina zich steeds bezitteriger jegens Ebba begon te gedragen, uitgewerkte excuses verzon om haar altijd in de buurt te houden, en duidelijke jaloezie toonde wanneer andere hovelingen de jonge dame naderden. De Franse ambassadeur Pierre Chanute schreef in zijn diplomatieke rapporten dat de Zweedse koningin leek te zijn betoverd door het gezelschap van Ebba Sparre, meer tijd wijdende aan intieme gesprekken met haar hofdame dan aan staatszaken. Haar majesteit, merkte Chanute op, lijkt in een parallel universum te leven wanneer ze in de nabijheid is van Lady Sparre, alsof de rest van het hof gewoon ophoudt te bestaan. Het hof van koningin Christina, het was tijdens deze periode van intens en intense passie dat de eerste geruchten over de aard van de relatie door de gangen van het paleis begonnen te circuleren. Dienaren fluisterden over lange nachtelijke bezoeken aan de vertrekken van de koningin, over intieme gelach die door de nachten weerklonken, en over de manier waarop Christina naar Ebba keek tijdens officiële ceremonies, met een intensiteit die verbouten hoffelijke vriendschap reikte. Kanselier Oxenstierna, altijd alert op de politieke bewegingen aan het hof, begon zich steeds meer zorgen te maken over het gedrag van de koningin. In een vertrouwelijke brief aan zijn zoon schreef hij: ik vrees dat Hare Majesteit zich laat meeslepen door gevoelens die niet alleen haar reputatie, maar ook de stabiliteit van het koninkrijk in gevaar kunnen brengen. Een koningin moet trouwen en erfgenamen voortbrengen, niet verdwalen in romantische fantasieën met haar hofdames. De druk op Christina om te trouwen werd ondraaglijk.
De koninklijke raadgevers stonden erop dat ze een Europese prins moest kiezen om de continuïteit van de Vasa-dynastie te garanderen. Carlos Gustavo, neef van Christina en vermoedelijke troonopvolger, was de meest voor de hand liggende kandidaat, maar de simpele vermelding van een huwelijk bracht de koningin in een toestand van zichtbare agitatie. In haar persoonlijke memoires, tientallen jaren later geschreven, beschreef Christina deze periode als een onophoudelijke kwelling, waar elke ochtend nieuwe verzoeken bracht om mijn eigen natuur te verraden, in naam van de koninklijke plicht. De spanning tussen haar monarchale verplichtingen en haar persoonlijke verlangens begon zich fysiek te manifesteren. Ze kreeg hevige hoofdpijn, verloor haar eetlust en vertoonde uitbarstingen van prikkelbaarheid, die zelfs haar naaste bedienden alarmeerden. In deze context van toenemende druk arriveerde Maria Oversen in Inten zich aan het Zweedse Hof, als onderdeel van een diplomatieke delegatie uit de Palts. Dochter van een Duitse adellijke familie, bezat ze een verfijnde opvoeding en een enigmatische persoonlijkheid, die onmiddellijk de nieuwsgierigheid van Christina wekte. Met donkerbruin haar en doordringende groene ogen had Maria een subtielere schoonheid dan Ebba, maar straalde ze een natuurlijke sensualiteit uit die een krachtige magnetische aantrekkingskracht op iedereen uitoefende. De komst van Maria creëerde een explosieve driehoeksverhouding aan het hof. Christina, die tot dan toe al haar romantische aandacht aan Ebba had besteed, vond zichzelf verdeeld tussen twee even intense passies. De drie vrouwen begonnen in intieme kring te vormen, die praktisch alle andere leden van het hof uitsloot, waardoor een sfeer van seksuele en emotionele spanning ontstond die voor elke oplettende waarnemer voelbaar was. Als je gefascineerd bent door deze buitengewone verhalen van macht, passie en koninklijke geheimen, die het verloop van de geschiedenis hebben veranderd, dan is dit precies het soort content dat we hier op het kanaal produceren. Mis de volgende afleveringen niet, waarin we meer duistere en controversiële mysteries onthullen die officiële bronnen liever verborgen houden. Klik op de bel om altijd op de hoogte te blijven wanneer we deze exclusieve verhalen publiceren, die historische nauwkeurigheid combineren met de emotionele intensiteit die deze figuren echt verdienen. Jouw nieuwsgierigheid naar de waarheid achter de grote personages uit de geschiedenis zal met elke nieuwe video worden beloond. De archieven uit die tijd suggereren dat Christina probeerde gelijktijdige relaties met beide vrouwen te onderhouden, wat een complexe en potentieel gevaarlijke situatie creëerde. Ebba, die gewend was geraakt aan de exclusieve aandacht van de koningin, begon duidelijke jaloezie te tonen ten opzichte van de nieuwe favoriet. Maria, op haar beurt, leek te genieten van de macht die ze over Christina uitoefende en gebruikte haar invloed steeds manipulatiever. Het persoonlijke dagboek van een anonieme hofschrijver, ontdekt in de archieven van het kasteel in de 19e eeuw, beschrijft verontrustende scènes uit deze tijd. De drie dames vormen nu een onafscheidelijk trio, maar de spanning tussen hen is als een storm die op het punt staat uit te barsten. Hare majesteit lijkt verteerd door een passie die haar van binnenuit vernietigt. Gisteravond hoorde ik geschreeuw en gehuil van uit de koninklijke vertrekken, gevolgd door een doodstille stilte die tot aan de dageraad aanhield. De situatie werd onhoudbaar toen geruchten over de aard van de relaties de oren van de Zweedse luffers
geestelijkheid bereikten. De aartsbisschop van Uppsala verzocht om een privé-audiëntie bij de koningin, waarbij hij zijn ernstige zorgen over het morele gedrag aan het hof uitsprak. Christina reageerde met een ijzige woede, die de prelaat zichtbaar van streek maakte, maar de schade was aan haar. De kerk begon systematische politieke druk op de monarchie uit te oefenen. Ook buitenlandse ambassadeurs begonnen onregelmatigheden in het gedrag van de Zweedse koningin aan hun respectievelijke hoven te melden. De pauselijke vertegenwoordiger schreef aan het Vaticaan: de situatie in Stockholm is alarmerend. Verslechterd is nakamatuut, Matthias, Cetus in Stockholm is alarmerend tetus in Stock, ondes tetus instes Hare Majesteit toont een onnatuurlijke voorkeur die voor bepaalde dames aan haar hof, verwaarloost haar huwelijkse en dynastieke plichten op een manier die de stabiliteit van het hele koninkrijk in gevaar kan brengen. Het was tijdens deze periode van toenemende crisis dat Christina interesse begon te tonen in het Rooms-Katholicisme. Die aanvankelijk interpreteerden haar raadgevers deze reïdiensenaties intes ineen tiget de Kofus te nader tot de katholieke Europese staten. Moderne geleerden suggereren echter dat haar bekering gedeeltelijk gemotiveerd kan zijn geweest door de hoop een toleranter omgeving te vinden voor haar niet-conformistische seksuele geaardheid. De geheime correspondentie tussen Christina en Italiaanse Jezuïeten onderhouden via clandestine diplomatieke kanalen onthult haar toenemende desillusie met de strenge morele normen van het Zweedse protestantisme. In een bijzonder onthullende brief schreef ze: ik zoek een geloof dat de complexiteit van de menselijke ziel kan accommoderen, in plaats van het zonder genade of begrip te veroordelen. Parallel aan deze religieuze crisis bereikte de situatie met Ebba en Maria een dramatisch breekpunt. Tijdens een Halladiner in februari 1960 is melden getuigen dat er een heftige ruzie uitbrak tussen de twee vrouwen in aanwezigheid van de koningin. Ebba, schijnbaar dronken, beschuldigde Maria publiekelijk ervan een onbetrouwbaar Duitse avonturiers te zijn die Christina voor haar eigen politieke doeleinden manipuleerde. Maria antwoordde met een snijdende kilheid die het bloed van de aanwezigen deed suggereren dat Ebba een hoofdparasiete was die elke nuttigheid voor de koningin had verloren. De ruzie escaleerde totdat Christina zichtbaar van streek van haar stoel opstond en met een stem die door de hele zaal weergalmde schreeuwde: de stilte, jullie vernietigen alles wat we samen hebben opgebouwd, wat ooggetuigen beschreven als doodstiel. De aanwezige hovelingen vertelden later dat ze de koningin nooit in zo'n extreme staat van agitatie hadden gezien. Haar handen trilden zichtbaar, haar gezicht was zo bleek als marmer, en haar ogen schitterden met een intensiteit die grenzelde aan waanzin. In de weken die volgden op dit incident werd Christina steeds meer in klausenaar. Ze annuleerde publieke audiënties, vermeed officiële ceremonies en bracht het grootste deel van haar tijd opgesloten door in haar privévertrekken. Dienaren vertelden dat ze was gestopt met fatsoenlijk eten en dat ze vaak nachts alleen hoorde praten.
Ebba sparen, gebroken door de publieke vernedering en het schijnbare verlies van invloed op de koningin, vroeg toestemming om het hof te verlaten. In een afscheidsbrief die de eeuwen heeft overleefd, schreef ze aan Christina: Majesteit, ik kan niet langer leven in de schaduw van een liefde die alleen maar lijden lijkt te brengen. Ik neem de herinneringen aan de gelukkigste momenten van mijn leven mee, toen ik geloofde dat we samen de wereld konden trotsen. Het vertrek van Ebba had een verwoestend effect op Christina. Getuigen vertelden dat ze 3 hele dagen haar vertrekken niet verliet en weigerde om welke bezoeker dan ook te ontvangen, inclusief haar naaste adviseurs. Toen ze eindelijk tevoorschijn kwam, was het duidelijk dat ze hevig had gehuild. Haar ogen waren gezwollen en rood, haar bleekheid had een bijna doorschijnende kwaliteit en ze was alarmend veel afgevallen. Maria Ofrosine, zich bewust van het feit dat ze de strijd om de aandacht van de koningin had gewonnen, probeerde haar positie te consolideren door een steeds dominanter invloed op Christina uit te oefenen. Haar overwinning was echter Peruse, de koningin, getraumatiseerd door het verlies van Ebba, werd emotioneel afstandelijk en onvoorspelbaar, wisselend tussen periodes van intense genegenheid en koude onverschilligheid. De medische dossiers van het hof, bewaard in de koninklijke archieven, geven aan dat Christina in deze episode begon te krijgen die vandaag de dag zouden kunnen worden gediagnosticeerd als een ernstige depressie. Matthias Sennert, de persoonlijke arts van de koningin, schreef in zijn vertrouwelijke rapporten: Haar Majesteit vertoont symptomen van diepe melancholie, gekenmerkt door chronische slapeloosheid, verlies van eetlust en episode van agitatie, gevolgd door perioden van extreme letter. In deze staat van emotionele kwetsbaarheid begon Christina serieus na te denken over abdicatie, het idee om de troon te verlaten, ondenkbaar. Slechts 2 jaar eerder begon niet alleen haalbaar, maar ook noodzakelijk te lijken voor haar psychologische overleving. In haar latere memoires zou ze deze periode beschrijven als het moment waarop ik besefte dat ik niet langer kon doen alsof ik iets was dat ik niet was, noch voor mijn koninkrijk, noch voor mezelf. De beslissing om af te treden werd versneld door een reeks gebeurtenissen die haar positie onhoudbaar maakten. Ten eerste begon het Zweedse parlement steeds meer druk uit te oefenen om haar onmiddellijk te laten trouwen en dreigde haar legitimiteit als alleenstaande heerser in twijfel te trekken. Ten tweede hadden de geruchten over haar relaties met de hoofddames zich verspreid over de Europese hoven, waardoor het internationale prestige van Zweden ernstig werd geschaad. De genadeklap kwam toen geheime agenten van kanselier Oxenstierna een van de intieme brieven onderschepten die Christina aan Ebba had geschreven voor haar vertrek. De expliciete inhoud van de correspondentie, die ondubbelzinnige verwijzingen naar intieme fysieke ontmoetingen bevatte, gaf de politieke tegenstanders van de koningin het concrete bewijs
dat ze nodig hadden om haar morele geschiktheid om te rechter in twijfel te trekken tijdens een vergadering van de Rijksraad in november 1970 confronteerde Oxenstierna Christina met de onderschepte brief. De scène in minutieuze details beschreven door de secretaris van de was dramatisch intens. Christina ontkende aanvankelijk de authenticiteit van het document, maar toen ze werd geconfronteerd met onweerlegbaar grafologisch bewijs, stortte ze volledig ineen. Haar Majesteit, rapporteerde de secretaris, werd zo bleek als een spook. Haar handen begonnen hevig te trillen en gedurende enkele minuten leek ze geen woord te kunnen uitbrengen. Toen ze eindelijk sprak, was haar stem slechts een hees gefluister. Jullie begrijpen het niet. Jullie zullen nooit kunnen begrijpen hoe zwaar het is om een heel leven lang een logen te leven. Vanaf dat moment werd de abdicatie onvermijdelijk. Christina wist dat haar positie als koningin onherstelbaar was geschaad, niet alleen door de onthullingen over haar intieme relaties, maar ook door het onvermogen om zich te conformeren aan de sociale en dynastieke verwachtingen van haar tijd. In de weken die volgden onderhandelde ze discreet over de voorwaarden van haar aftreden, zorgde ze voor pensioenen voor haar meest loyale dienaren en regelde ze haar uiteindelijke vertrek naar Rome. De abdicatieceremonie, gehouden op 6 juni 1970, was een spektakel van melancholie en vervallen grootsheid. Christina, gekleed in een zwarte fluwelen jurk die een dramatisch contrast vormde met de traditionele pracht van koninklijke gelegenheden, overhandigde de kroon, de scepter en de sleutels van het rijk aan haar neef Karel Gustavo met een waardigheid die zelfs haar meest fervente critici indruk maakte. Aanwezige getuigen beschreven de sfeer als bovennatuurlijk. De stilte die de kathedraal tijdens de ceremonie beheerste, werd alleen onderbroken door het gedempte gesnik van enkele hovelingen en het geluid van de ijzeren kettingen van de deuren die symbolisch achter de ex-koningin dichtgingen. Christina behield een koninklijke kalmte tijdens de hele ceremonie, maar degen die haar aandachtig observeerden, merkten stille tranen op die over haar bleke wangen rolden. Na de abdicatie vertrok Christina onmiddellijk naar ballingschap met slechts enkele persoonlijke bezittingen en een kleine gevolg van trouwe dienaren. Maria Ofrosine, zich er wellicht van bewust zijnde dat haar invloed ten einde was gekomen, besloot de ex-koningin niet te vergezellen op haar reis naar Italië en koos ervoor om met haar familie terug te keren naar Duitsland. De reis van Christina door Europa werd nauwlettend gevolgd door spionnen van verschillende hoven die allemaal gretig waren om het gedrag van de ex-Scandinavische koningin te observeren. De rapporten van deze agenten schilderen een melancholisch portret van een vrouw die zich geleidelijk bevrijdt van de boeien van een leven lang repressie, maar ook worstelt met de verwoestende eenzaamheid van haar zelf opgelegde ballingschap.